Welkom terug bij Omroep Zeeland. Tijd voor het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland, dus van de afgelopen week. 9 mannen hoorden maandag de straf eisen voor grootschalige drugsmokkel in de Vlissingse haven. De leiders van de groep hoorden tot 8,5 jaar cel tegen zich eisen, uithalers 3 jaar gevangenisstraf. 9 Zeeuwen en een Brabander tussen de 26 en de 48 jaar worden verdacht van drugsmokkel in de Vlissingse haven, het witwassen van geld en deelname aan een criminele organisatie. De meeste verdachten waren werkzaam in de haven van Vlissingen en konden op die manier de cocaïne van het haventerrein smokkelen. De zaak kwam aan het rollen doordat de politie in de zomer van 2020 maandenlang geheime chatberichten van Zeeuwse criminelen kon meelezen. De politie deed op 1 juli 2020 meer dan 30 invallen, waaronder in Zeeland. Daarbij werden onder meer €500.000 in contanten, 4 vuurwapens en luxe goederen in beslag genomen. De komende 2 weken gaat de behandeling van de zaak nog verder en de rechtbank zal pas over 2 maanden uitspraak doen, op 7 april. Als eerste Zeeuwse gemeente heeft Terneuzen een handtekening onder het Schone Luchtakkoord gezet. En daarmee wil de gemeente extra aandacht geven aan de luchtkwaliteit. We vinden het ontzettend belangrijk dat we aandacht hebben voor onze leefomgeving. Er gebeurt hier van alles. Kijk maar achter je, de nieuwe zeesluis bijvoorbeeld. Straks weer heel veel transportbewegingen, nieuwe bedrijvigheid. En dat is ontzettend welkom. En tegelijkertijd zeggen we die balans met die leefomgeving, die is gewoon heel belangrijk. Het is ook goed dat mensen hier in goede gezondheid en fijn kunnen wonen. Toch voldoet de gemeente op dit moment aan de Europese normen. Maar normen staan niet altijd gelijk aan de gezondheidsnormen. Dus wij denken dat door het nemen van een aantal stappen de kwaliteit van de leefomgeving best wel een beetje omhoog kan. Daarom onderzoekt de gemeente hoe het nog beter kan, bijvoorbeeld de aanpak van fijnstof. Er zijn een aantal hele concrete stappen en er zijn erbij die moeten we verder onderzoeken. Nou, we kunnen het nu al heel goed meten, maar tot de bron komen en dan ook met een actieplan samen stappen zetten, dat heeft nog even tijd nodig. De gemeente werkt dit jaar verschillende plannen uit. In 2030 moeten de eerste resultaten in de luchtkwaliteit terug te zien zijn. Volgens de politie is een vrouw in Capelle maandagavond ontsnapt aan een ontvoering. Ze fietste buiten het dorp op een onverlichte weg toen ze een man naast een auto zag staan die haar van haar fiets trok. Door zich te verzetten kon ze ontsnappen en de politie waarschuwen. En die heeft de man na een achtervolging in zijn auto aangehouden op de A58. Zeeuwen kunnen sinds afgelopen dinsdag in het Zeeuws Museum de Vaandeldrager van Rembrandt bekijken. Het meesterwerk uit 1636 is vorig jaar voor €175 miljoen aangekocht door de staat. Er maakt nu een rondreis langs de 12 provincies in ons land. Vanochtend om 10 uur was het zover. De Vaandeldrager van Rembrandt werd officieel gepresenteerd aan de pers en het Zeeuwse publiek. Volgens directeur Marianne Ruiter een hoogtepunt in de geschiedenis van het Zeeuws Museum. Laten we daar gewoon duidelijk over zijn. Zo'n schilderij op reis sturen, dat is een gigantische logistieke operatie. Er is een groot risico dat zo'n schilderij beschadigt onderweg. Als museum probeer je juist dit soort kwetsbare oude schilderijen zo goed mogelijk te beschermen. Dus in die zin is dit natuurlijk uniek. Dus ook nergens eerder vertoond, nergens ter wereld. Dus dat is echt bijzonder. In het Zeeuws Museum maakt het werk deel uit van de tentoonstelling Protest, Processie, Parade. Een bonte verzameling van lokale verenigingsvaandels en vlaggen tot spandoeken met uitingen van sociaal protest. Er is ongelooflijk veel te zien. Het is heel vrolijk, maar er zit ook veel woede in door die protestgeluiden. En eigenlijk als je binnenkomt word je een beetje overlopen door een grote manifestatie eigenlijk. Een demonstratie van gemeenschapszin en sociaal protest. De eerste 25 bezoekers waren ook erg enthousiast over het meesterwerk van Rembrandt. Fantastisch. Geen woorden voor eigenlijk. Ik vind het heel erg fantastisch dat we het eindelijk eens mogen zien zonder dat we daar heel ver voor hoeven te reizen. En het is natuurlijk altijd mooi om een Rembrandt van Rijn te zien. Na 66 jaar is bakkerij Spelier in Sluis ermee gestopt. Bakkers-echtpaar Anja en Eddy heeft geen opvolging en de energieprijzen vervroegen hun pensioen. Het is je levenswerk. Toen hij vanmorgen vroeg de oven uitzette, dachten we, het is toch wel vreemd. Maar we hebben het met plezier gedaan. Specialiteit was onder meer het tulbandbrood. Afgelopen weekend leek het wel weer kerst bij ons. Omdat ze zo graag dat nog eens 1 keer tulband van Spelier. Dat moeten de klanten missen, maar niet getreurd. Ze mogen altijd bellen dat wij dat
adviseren hoe je dat zo lekker kan maken. We willen dat met plezier delen. En het bakkersechtpaar gaat niet stilzitten. Heel veel lekker fietsen, de buitenlucht in. Maar je staat hier de hele dagen binnen. Als ik al die fietsers hielp van de zomer, dacht ik, yes, volgend jaar ga ik ook fietsen. Op de plek van de bakkerij komt een nieuw appartementencomplex waar het bakkersechtpaar ook zelf gaat wonen. Op veel plaatsen in de provincie is woensdag de watersnoodramp herdacht. De nationale herdenking was bij het Watersnoodmonument in Ouwerkerk, maar de ramp van 1953 werd op meer plaatsen herdacht. Ik heb zelf gezien, in het begin was dat nog nieuw. En nu merk je wel dat de publieke belangstelling is gegroeid. Ik meen dat er vandaag iets van 50 man, en nou dat is voor een dorp als Sint-Jansdam is dat veel. Dus de belangstelling is groeiende. Nou, dat stelt mij in die zin gerust. Dat je dan kunt zeggen van, we zullen dit wel een hele tijd blijven doen. De watersnoodramp van 1 februari 1953 werkt tot op de dag van vandaag door. 1836 slachtoffers. Getallen zeggen iets. De verhalen zeggen alles. Bij ieder getal hoort een mens. Bij ieder mens een verhaal. We zullen altijd tegen het water moeten blijven vechten. Wij Zeeuwen zijn dat gewend. Want zoals in ons Zeeuwse volkslied staat: ik worstel moedig en ontzwem. Luctor et emergo. We hebben vreselijke dingen gezien die zondagmorgen. Het hulpgeroep sneed door merg en been. Ik zag hoe mijn oma, oom Pauw en hun huishoudster op een vlot dreven. En even later waren ze in het water verdwenen. Minister Harbers van Infrastructuur en Waterstaat was ook bij de herdenking in Ouwerkerk. En had goed nieuws voor het Watersnoodmuseum. De mensen die de verhalen zelf kunnen vertellen zijn er nog, maar op een dag zijn die er niet meer. En dan moeten deze verhalen ook verteld blijven. Dus daarom was ook het verzoek van het museum of we ook vanuit de Rijksoverheid financieel willen blijven bijdragen aan dit museum. En wij hebben besloten dat ook te doen, omdat dit heel belangrijk is om hier zo'n nationaal herinneringscentrum te houden. Dus ook voor de komende periode van 4 jaar hebben we weer €400.000 vrijgemaakt om dit museum voort te kunnen zetten. In Sluis is na jarenlange discussie een brug geplaatst over de Damse Vaart. Het gevaarte van 36 meter verbindt de drukke linkerkant van de kaai met de relatief rustige rechterkant. Nogal makkelijk de mensen oversteken. Deze kant van de kaai zal dan meer bezocht worden, denk ik. De mensen blijven anders toch meer aan de andere kant. En de zaken die hier zitten, zullen er meer profijt van hebben. Ik ben er blij mee, want ik kan makkelijk doen naar de Jumbo. Het is ietsje korter. Over de brug wordt al sinds 2016 gepraat. Tegenstanders stapten zelfs naar de rechter. En de gemeente wilde de boel nog afblazen omdat het te duur zou gaan worden. Door de lange duur met de prijzen gestegen en dan was dat budget van die €150.000 was niet voldoende, niet toereikend. Maar met de bijdrage van de ondernemers hier te Kentsluis en bij andere bedrijven is het toch gelukt om deze brug te plaatsen. De brug ligt nu op zijn plek. De verbinding met de straat moet nog afgewerkt worden voordat de eerste voetgangers kunnen oversteken. Overvolle collegezalen, overwerkte docenten en studenten die in een tent moeten slapen, omdat er geen kamers te vinden zijn. Het hoge aantal studenten zorgt voor veel problemen. En dan hebben we het met name over buitenlandse studenten. Dat gebeurt dan met name in de Randstad. In Zeeland zou dat probleem niet zo spelen. En wordt er met grote vrees gekeken naar plannen van het kabinet. Minister Dijkgraaf van Onderwijs, hier te zien tijdens zijn werkbezoek aan Zeeland, wil de instroom van buitenlandse studenten inperken, zodat er meer ruimte is voor Nederlandse studenten. Dat zei de minister gisteravond tijdens een debat in de Tweede Kamer. Hoe die regeling er precies uit komt te zien is nog onduidelijk, maar in Zeeland wordt er geschrokken gereageerd. Ik vind het heel erg zorgelijk. Buitenlandse studenten zijn belangrijk. Ze zijn belangrijk voor de HZ. Ze zijn ook ontzettend belangrijk voor Zeeland. En ik denk ook dat internationalisering, met elkaar in contact komen, ook belangrijk is voor de wereld. Dus ik maak me echt zorgen erover. Dat zou fataal zijn voor UCR. Want wetgeving die ons niet uitsluit van de wet, dat zou fataal zijn, want het is de kern van ons bestaan, de buitenlandse studenten. Maar het kwaad is eigenlijk al geschied.
We merken het al we hebben counselors, mensen die onze universiteit adviseren. En we merken al dat Nederland niet meer als zeer aantrekkelijk gezien wordt. We krijgen eigenlijk een beetje de contouren van wat je in Engeland zag met de Brexit. Van ja, het wordt misschien wel een land voor de Nederlanders en niet meer zo'n welkom land voor buitenlanders. En als je het dan hebt over die buitenlandse studenten, bij de HZ gaat het om zo'n 20% van het totale aantal studenten. Maar zij laten wel weten dat juist vanwege die internationale aanwas allerlei extra opleidingen aan kunnen bieden. Bij de UCR is het aandeel nog veel groter. Tussen de 65 en de 70% van de studenten komt uit het buitenland. Dus voor hen zou het echt een groot probleem zijn. Ten eerste, de huisvesting is bij ons niet zo'n probleem. We hebben dat niet. Al onze studenten kunnen hier prachtig wonen, on campus, in Middelburg. Dus dat is niet zo'n probleem. Verder, wij zijn een internationaal college. Dus we spreken in het Engels. We zijn helemaal internationaal in alles wat we doen. Dus voor ons is dat niet extra werk, dat is ons werk. Wij hebben die problemen niet. We hebben zat huisvesting. Onze studenten die kunnen hier, ook met de studies die ze doen, meteen aan het werk. En wat je merkt is, je hebt dus een specifiek probleem, wat echt een probleem is. Daar zijn we het allemaal over eens. En er wordt dan een oplossing bedacht die voor ons desastreus uitpakt. Zeeland heeft tot nu toe 2500 vluchtelingen uit Oekraïne opgevangen. En dat aantal kan nog gaan groeien. Maar gemeenten hebben een groot tekort aan opvangplekken en aan vrijwilligers. Hi. Berdien Albrechtse is 72 en woont in Breskens. Ze helpt Oekraïense vluchtelingen in Schoondijken met veel praktische zaken. Inschrijven bij de persoonsregistratie, een bankrekening openen. Zo allerlei formaliteiten die nodig zijn om hier te kunnen blijven. Dan krijg je dus automatisch wel een band ook met de mensen. En ga je eens naar de kledingbank waar ze 2 keer in het jaar ook hun kleding mogen halen. Ze gaan naar de dokters toe en dat is je taak als vrijwilliger om de mensen er een beetje overal wegwijs te maken. What's the way she's coming? Soms in het Engels, soms via een vertaalprogramma. Maar gepraat wordt er over zaken die geregeld moeten worden, maar ook over zorgen over Oekraïne. En juist daarom is Berdien goud waard, zegt Olga. Важно, так как мы нуждаемся, к сожалению, быть тут, и помощь очень важна на сегодняшний день нашим украинцам. Ja, u spreekt met Berdien Albrechtse. Ik ben buddy van Olga Frantseva. Je weet dat ze hier komen met een rugzakje. En dat is een letterlijke rugzak. Psychisch en fysiek hebben ze ook maar net een tasje bij zich. Dus ze hebben dus helemaal niks. Dus je voelt toch wel een beetje verantwoordelijk dat je de liefde kunt geven. En dat vind ik wel heel belangrijk als vrijwilliger. Hey, Berdien. Hoi! Kijk eens wat ik gehad heb van Julia. Oh, dat is lief. Echt. Oh, die meisjes zijn toch schattig. Is ze naar Oekraïne geweest? Ja? Even appen naar vrienden of een spelletje spelen op je telefoon zit er niet meer in op CSW Bestevaar in Vlissingen. Landelijk wordt er gediscussieerd over een telefoonverbod op school, maar in Vlissingen is de wifi al afgeschermd. Dat is erg vervelend. Ik vind het wel jammer, maar ik snap het wel. Ja, niet heel leuk, maar ik snap het ook wel een beetje. Omdat de school natuurlijk wel wil dat we gewoon geconcentreerd met ons werk bezig zijn en zo. En dat gaat misschien niet als je andere dingen op je iPad of telefoon kan doen. De onderbouwleerlingen moesten hun telefoon al inleveren en bepaalde apps worden geblokkeerd als je toch via 4G op het internet gaat. Omdat wij merken dat leerlingen de afgelopen jaren steeds moeilijker vinden om alle afleidingen die ze via hun mobiel, via hun device binnenkrijgen, om die tegen te houden. En om daar weerstand tegen te bieden. Wat doe je nu in je tijd? Er staat nu een spelletjeskast of gewoon praten met z'n allen. En voor de docenten geldt dezelfde blokkade. Ook zij kunnen niet meer op de wifi. Ja, ik vind het wel mooi. Dat zie je niet elke dag hier, hè? Nou, inderdaad. Wat er donderdagmiddag over de Westerschelde voer zie je niet elke dag. Een stopcontact van 5 verdiepingen hoog. Het was het windenergieplatform Baltic Eagle dat vanuit de haven van Antwerpen naar Duitsland wordt gevaren. Daar moet het voor de kust windenergie gaan omzetten in stroom voor 500.000 huishoudens. Ondanks de harde wind trok het toch bekijks langs de kant.
Ik ging berichten zo nakijken en toen zag ik dat het gevaarte daar zo vertrok. Ik denk, ik ga even gauw kijken. Ja, prachtig. Ja, en een grote sleper ervoor natuurlijk. We moeten zien wat de sleepboten erbij staan en de wind dat er nou is. En dan eb- en vloedbewegingen. Ik vind dat knap dat mensen dat kunnen. Het platform moet over 2 weken aankomen op zijn eindbestemming. Bij een bedrijfsongeluk in Vlissingen-Oost zijn vrijdagmiddag een dode en 3 zwaar gewonden gevallen. De omgekomen persoon overleed ter plekke. De gewonde mensen zijn naar het ziekenhuis gebracht. Het incident gebeurde rond het middaguur tijdens een onderhoudsstop. De werkzaamheden bij Zeeland Refinery werden stilgelegd. De omgekomen persoon werkt voor een onderaannemer. En de arbeidsinspectie doet onderzoek naar wat er precies is gebeurd. En dat onderzoek kan nog maanden gaan duren. Zeeland Refinery zelf doet geen uitspraak over wat er gebeurd is totdat dat onderzoek is afgerond. Provinciale Staten waren gisteren voor het eerst weer in een algemene vergadering bij elkaar sinds het kerstreces. De dag werd meteen aangegrepen voor de officiële start van de verkiezingscampagnes voor de Provinciale Staten en de waterschapsverkiezingen op 15 maart. Alle lijsttrekkers voor die komende verkiezingen waren bij dat officiële startschot aanwezig. Tegen een 51-jarige man uit Hellevoetsluis is voor de rechtbank 2 jaar cel en een rijontzegging van 3 jaar geëist voor poging tot doodslag. De man reed afgelopen augustus in Renesse met opzet verschillende keren terrassen op. Een vrouw raakte daarbij licht gewond en er was veel paniek. De man zou door het lint zijn gegaan nadat beveiligers hem vertelden dat hij niet met bier de straat op mocht. Gaat u er maar vandoor met uw hond. In Scharendijken is een standbeeld onthuld voor het hondje Bles, dat tijdens de watersnoodramp tientallen koeien en kalveren heeft gered. Er waren vrijdagmiddag veel mensen bij de onthulling van dit bijzondere standbeeld. Van heinde en verre zijn ze gekomen, ook met de honden, uit heel Nederland vandaan. En heel veel familie van Miems, degene die het standbeeld heeft gemaakt. Dat is natuurlijk ook heel bijzonder, want het zijn ook allemaal mensen op leeftijd. Die ook allemaal de watersnoodmeester hebben meegemaakt. Bles kreeg eerder al een hoge Amerikaanse onderscheiding en nu dus in Scharendijken een standbeeld. En tot zover het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Zometeen dan ziet u weer het laatste nieuws van deze zaterdag en ik wens u nog een hele fijne avond.